44 streamen. Het is mijn allereerste keer dat ik de game speel. Ik heb het gisteren wel even opgestart om een paar settings te checken en in de oog te houden. Verder niet echt ervaring mee. RTS games speel ik graag. Nu, RTS kan heel uiteenlopend. Hè. Je hebt het StarCraft, Command & Conquer gebeuren. Dat base building is en relatief simpel. En dan heb je de Civilization varianten, Crusader Kings en de nog meer geavanceerde RTS games. Alhoewel, dat is misschien eerder een strategy. Misschien meer, dat is niet meer RTS. Maar je weet wat ik bedoel. Dus we gaan Steel Division Normandy 44 spelen. Ik ben nieuw met streamen. Mijn apparatuur is ook niet het van het of geweldig. Zoals je kan zien heb ik een camera. Hallo camera. Hallo camera. Ik heb geen greenscreen, waarmee dat mijn beeld er zo uitziet. Dus je gaat zien dat het beeld van de camera niet geweldig is. Mijn excuses daarvoor. Maar het is hoe dat is, hebben ze ooit eens tegen mij gezegd. En ik vrees dat dat hier van toepassing gaat zijn. Als ik als streamer groei en de community groeit, want we willen graag een community opbouwen, dan kunnen we betere apparatuur voorzien. Dan gaat de kwaliteit verbeteren. Dus jullie kunnen ervoor zorgen dat dit lukt. Simpel. Jullie zorgen ervoor dat dit lukt. We zullen beginnen alvast met de game op te starten. Nogmaals, als er een probleem is of jullie merken dat er iets niet klopt qua beeld, audio, weet ik veel wat, zeg het gerust in de chat. Ik weet dat mijn haar soms verdwijnt. Is toch niet belangrijk, het spel is belangrijk. Dus zeg het gerust in de chat. Ik heb ook bepaalde features in de streaming gebouwd. Dit is nog nooit live getest. Dus dit is eigenlijk real-time demo. Uit mijn werkervaring weet ik dat dat meestal mislukt. Goed, we zullen eens beginnen. Normandy Division. Game did not terminate. Ja. Ook als de game audio te luid is tegenover mijn stem, of andersom, dus dat mijn stem te luid is tegenover de game, zeg dat ook gerust. Hè. Het is door jullie dat ik kan leren. Eens kijken. Dus we spelen op 4K. Met toch wel wat betere settings. 4K, 1080 Ti. Anti-aliasing, dat is eigenlijk niet nodig. Dus ik snap niet goed waarom dat hem dat aanzet. Dus anti-aliasing niet nodig op een 4K scherm. Antistrophic, ja. Shader high, shadow high. Anti-aliasing low. Model quality high. Tessellation quality, good quality, ja, liefst wel. Trees quality mid. Ja, we gaan even moeten kijken. We gaan niet alles direct op maximum zetten, want we moeten wel zien wat onze FPS is. Hè. Ik bedoel, een beetje kijken, hè. Light. Light effects hebben wel een enorm effect op
performantie. Dus ja, daar gaan we afblijven. Nou, local reflectations, mid, global illumination, ambient collision. Daar ben ik sowieso geen fan van. Van motion blur ben ik eigenlijk ook geen fan, maar we gaan het maar laten staan. Trees quality, nou. Laten. Allee, wat is dat nu? High. Render reduction. Ik weet eigenlijk niet goed wat ze daarmee bedoelen. Apply. Yes. Ja, ik ga wel iets nodig hebben om mijn FPS te kunnen kijken. Hè. Wacht een secondje. Hè. Normaal gezien heb ik daar een leuke software voor, maar ik heb geen idee of dat die software eigenlijk aan het doen is wat hem moet doen. En ik heb zo een vermoeden van niet. Ah, ik zie dat de software in de stream erop komt, leuk. Maar hij geeft niet weer wat ik wil zien. Rechtsbovenaan zie ik een FPS counter, maar die is echt wel heel klein. Ja, dat gaan we dat kunnen we gewoon niet zien, dat is gewoon te klein. Dan gaan we een andere FPS counter opzetten. Toch een beetje weten of dat het spel vlot draait of niet. Voilà. En nu hebben we een FPS, dus we hebben 60 FPS. Dat zal niet meer en niet minder zijn omdat we V-Sync aan hebben staan. Goed. Launch. Nogmaals, iedereen in de stream, welkom. Ik zou zeggen, test. Will be your first contact with an enemy. I will teach you how to deal with the front line, urban cover, and firepower. Firepower. Click next to build your battle group. Test chat is gerust eens uit. Dan weet ik ook dat de plugins daarvoor werken. Click next to build your battle group. We have unlocked 2 unit pack slots. Left click on a slot to edit the infantry class. Oké. Ja, voor alle duidelijkheid, ik ben linkshandig, dus mijn linksklik is mijn rechtsklik en mijn rechtsklik is mijn linksklik. Maar dat gaan jullie eigenlijk totaal niet merken. The airborne M1919 machine gun is now available. It is an infantry team with a medium machine gun. Oké. We hebben dus de AB rifles. Different units in Steel En Division have dan de different AB. equipment. This impacts anders. their requisition points cost, roll, and card availability. Learning how to distinguish each pack by hovering over their values is crucial for your success on the field. Each pack fills 1 activation points. Here you have 2 activation points maximum at your disposal. Fill your battle group to spend them all. Pick the Airborne Rifles pack and the new Airborne M1919 machine gun pack to validate your battle group. Ja, ik wil die validaten. Oké. Activation back. Ja, we kunnen niks anders bouwen. Geen recon, geen tank, support. Ja, smiezerig, hè? Precies, Belgisch leger. The red front line indicates a perimeter controlled by an enemy. Army intelligence has warned us that at least 1 enemy unit is holding the farm sector. Since your units are deployed with their transport, you should not expose them that way to enemy fire. Instead, disembark them in the selected area near the farm sector, so they can close on the enemy position on foot. Ja, dat is duidelijk, hè. Je moet niet naar inrushen. Als een zot. Kill or capture the enemy units. Oké. Allemaal geen probleem, maar... Hey Jelle Kinto, welkom bij op de chat.
Waar is mijn leger? Moet ik hier klikken ofzo? Unload your units. Disembark infantry so they can close on the enemy position on foot. Oké. Dat is allemaal heel duidelijk. Maar waar is mijn leger? Aha. Aha. Daar is mijn leger. You can issue your first move orders during the deployment phase. Select the deployed unit and order unload at position and apply it. Keep in mind that your troops will comply with the order only when the battle starts. Click the launch battle button once you have completed your deployment. Unload at position. Oké. I'll get you there as soon as possible. Launch battle. Attaquer! Notice that the front line is moving when your troops are advancing. Most of the units in Steel Division influence the front line, so it gives you a feedback on enemy strength and direction. And vice versa. We've arrived. Disembark your troops here. We zullen wachten tot ze Locked and loaded, sir. Hunt, fire, autocover, return fire. Nee, ik wil disembark. Ah, ze zijn automatisch gedisembarked. Oké. Changing position. Ga door het veld. Dat is altijd veiliger. These farm buildings appear empty. They can provide... Notice the mouse's cursor color changing when you hover over map elements. The color indicates the level of protection. Yellow for light cover, and cursor green for heavy cover. Oké. Seems legit. Platoon formed and ready. Kruipt in de huis, zou ik zeggen. Hè. Airborne ready, sir. Als we die machinegeweer hier op de Hoekstraat zetten, dan kunnen we die kant. Grab spotted, check your sights. Oh. German grenadiers are firing at us. This is the first taste of battle. We're under These attack. grenadiers are tough guys with their deadly light machine guns. The best way to dislodge them is to meet them with superior firepower from the cover of the farm building. Oh, is he now damaged? Notice the unit status gauge above the unit tag. It indicates the suppression level of a unit. When it's full, the soldiers are pinned down. Pinned down units can surrender by moving close to them. It's also a good way of neutralizing an enemy. Ze kunnen ze pin down maken. Congratulations, sir. The enemy is pinned down. Pin down. Via het machinegeweer. En als we dan met deze soldiers naar hun gaan. Maar ik wil wel. Great job. The enemy section has been neutralized. Oké, ook goed. Well done, sir. Ik wou ze eigenlijk uit het huis laten gaan. Naar de vijand zelf te gaan eigenlijk. Ja. Kill or capture the enemy units. You've learned how to use the basics of the infantry in the front line to use morale and urban. Next. Volgende missie. Is de audio kwaliteit een beetje goed en het beeld, ja, ik denk dat het webcambeeld wel raar zal doen af en toe, of altijd, kan ook wel. During this exercise, I will teach you how to capture an enemy supply unit and how to resupply. Click next to build your battle group. Right. Pick all available infantry packs to validate your battle group. We kunnen dus extra
mensen can nemen. see, a new pack of infantry, the airborne leader, is available. The Airborne Leader. Ah, hier. Notice the white star on the unit card. This specialty icon indicates a platoon leader who improves the stats of every unit nearby and also heavily influences the front line. Oké. Most leader squads are small and too lightly equipped to engage the enemy on their own. It is also strongly advised to combine them with regular infantry squads on the field. Dus, met andere woorden, die mannen niet alleen laten gaan, want dat komt niet goed. Dat komt niet goed. We've got intel about unarmed Opel Blitz left in the farm sector. The squads deployed on the field can safely capture it. The road seems clear, so you will exceptionally not deploy any units on the deployment zone, but simply guide the glider rifles and the airborne M1919 machine gun on the field to capture the unarmed enemy unit in the farm sector. Click on the launch battle button. Germans ahead. Ik heb een blazer op mij gezet om de warmte een beetje tegen te gaan, maar nu begint het hier eigenlijk wat koud te worden. Then simply bring one of your units close to it, and it will automatically switch sides. Capture the unarmed enemy units. At your orders. That's not a plane, but I'll do it. Het leuke aan deze game is ook wel, je kan inzoomen. Ik had wel een commando gegeven om aan te vallen, boys. That's not a plane, but I'll do it. Allee, mannen. We're paratroopers. We're supposed to be surrounded. Ah, ik zal daar niet moeten op klikken, maar ik zal er moeten naartoe gaan. Als je kan gewoon tussen lopen. En ik ben dus nu niet, zelfs met mijn handen niets aan het doen. The Opel Blitz is captured. This is an unarmed supply unit which can replenish any nearby units with ammunition. Capturing this type of unit is a good way to exhaust enemy units on the field. Oké. Since the glider rifles and the airborne M1919 machine gun weapons are depleted, you need to bring the squads and the supply unit to a halt together to refill their weapons. Ik heb op Twitter geplaatst dat we aan het streamen zijn. Maar mijn gsm is nu helemaal aan het flippen van alle retweets. Bedankt trouwens, dank jullie allemaal voor de retweets, thank you all. Al te handig om de community op te bouwen. Nu nog wat meer viewers, hè? Wat meer viewers. En dan kunnen we vertrekken, hè? Is het dort wirklich sicher? Een beetje uitzoomen misschien. Zur Stelle, Kommandant. Commandant. Geführt. Ende. Ik moet bekennen, ik ben vergeten wat we moesten doen. Is het dort wirklich sicher? Yes, sir. We're ready, Captain. Je mocht ook vooruit reizen. Auf geht's. Draaien. Ja, draai maar mooi. Ja, flink vooruit rijden. Verstanden. Sind unterwegs. Ende. Oké. Ik denk dat hem nu aan het... Ja, hij is aan het refillen. Kunt je dat grafisch zien? Ja, red maar tegen een boom. Ja, goeie chauffeur er, hè. Het wordt echt wel donker zelfs in game. Notice the yellow circle. It represents the supply range for units to get replenished. Now your units are once again ready to kick some ass. Kick some ass. I'm here to kick some ass and chew some bubblegum. German troops I'm are all flanking out us of and will soon bubblegum. surround the units in the farm sector. Units are considered surrounded once they cease to be linked to a ground reinforcement route or are not close to a platoon leader. We have identified an enemy platoon leader.
the Grenadier Führer along with the Grenadier infantry squads. That's why they have so easily reclaimed control of the front line. Okay. We need to regain control over the map. We have been granted new requisition point. Battle group on the field to neutralize all enemy units. If we could neutralize the Grenadier Führer squad, its influence over both the front line and the Grenadier squad will lessen and eventually collapse. Oké. We gaan trouwens even snel iets proberen aan te passen. Want ik wil fullscreen. Windowed fullscreen. Ja, toch? Ja. No. Waarom? Als ik... Ja. Hij werkt niet echt mee. Ik wil iets aanpassen, maar... als het beeld even wegvalt of zo. Mijn excuses daarvoor. Ik moet gewoon even iets nakijken. Dan zullen we direct verder spelen. Oké. Trouwens, welkom aan alle viewers. Airborne units are used to being surrounded, so they retain their influence on the front line the same way as platoon leaders. On the other hand, a non-airborne or non-leader unit, such as the glider rifles, once surrounded loses its capacity to hold the front line and suffers moral penalties in enemy territory. Oké. Natuurlijk wel het voordeel. Deploy your units, dus we hebben nieuwe units gekregen. We hebben de leader. En dan hebben we terug een machinegeweer blijkbaar, ja. En nu ben ik even in twijfelen. Nog een machinegeweer. Of niet? Nu wordt hij wel flink beschoten. Kom aan mannen. We gaan ondersteuning bieden, want onze vriendjes hebben problemen. Loaded position. Hier. You have deployed your airborne leader. Good choice. Ja. Once disembarked, it improves the experience level of any allied unit close to it. This up-leveling is represented by the yellow star under a unit tag. An experienced unit gets Okay. Once your soldiers are on foot, click on the hunt order. That stance allows your soldiers to stop moving and to fire at the first enemy within range. An enemy squad is pinned down and cannot move. It's a perfect opportunity to force its surrender. Make sure the unit is isolated to bring one of your own nearby. Sir, your unit is pinned down. Use the fallback order to avoid getting killed or captured. To force a unit to surrender, it needs to be covered by the opponent front line, suppressed, and with no ally unit close by. Once a unit surrenders, Het is spijtig dat je niet zo kan zeggen, ga hier staan en kijk in die richting om te schieten. Dat had ik misschien leuker gevonden, of toch handiger. Ik ga hier staan. Die man controle. Ik ga daar staan om suppression te geven. Ondertussen gaan You've lost wij... a unit, sir. Oei. Call for reinforcements and deploy the new unit on the Die battlefield. is er gestorven.
Glory, glory, what a hell of a way to die. Yes, sir. Great job. The enemy squad surrendered. They raised the white flag and will soon leave the battlefield. Good job. One enemy squad has been neutralized. You're beginning to slightly regain control over the map. Continue to deploy units on the field to swiftly get rid of the remaining enemies. Oké. Dus de battle is won. Of toch bijna. Jij gaat hier staan. Jij gaat naar hun. En jij mocht deployen, hè? En load at position hier. Hallo nieuwe viewer. Welkom. Ik ga mijn extra manschappen houden, want ik denk dat ik het eigenlijk zo ook al kan redden. Machinegeweer nu. Ja. Oh, in de bosjes geweldig. Super. Ik denk dat ik wel moet gaan resupplyen daar. Ook in de bosjes kunt gaan zitten. Ik heb niet veel meer van over, precies. Manschappen naartoe sturen, hè? Maar dat is met een AB-leader, dat gaan we niet doen. Deze man. AB-rifles mogen ook mee. Wat wil die koontje eigenlijk zeggen boven die hoofd? Ah, hier. Ah, die hebben bazookas. Nice. Nu heeft me wel zo'n beetje de schrik dat als je biedt ergens een tank gaat passeren ofzo. Moet je niet sneller lopen? Kom aan. Sneller? The surrounding units are saved. Great job. You have successfully rallied them. Well done, sir. You have reclaimed control over the map. Hey. You have successfully put into practice the capture of an enemy supply unit, the resupply of your troops, and regain control of the map. Hebben we dat goed gedaan of hebben we dat goed gedaan? Ik denk dat we dat goed gedaan hebben. Denk ik, hè. Het zou het beter gekund hebben, maar het is goed gegaan. Expert Infantry and Tactics. Ik ga die blazen trouwens wat minder zetten, want ik ben het echt wel frisjes aan het krijgen. Niet afzetten, maar toch op licht. Ja, voilà. During this exercise, you'll have to deal with an unknown situation, and you're being granted access to the artillery and support classes. Oh, artillery. Click next to compose your battle group. Ik weet niet hoe dat spel op later niveau gaat evolueren. Maar in alle andere games heb ik artillery gewoon machtig gevonden. Uw vijand gewoon kapot bombarderen, dat niet normaal is. Zo bij Company of Heroes speelden wij soms multiplayer met andere mensen. Ja, koos ik ook altijd voor artillery. En dan gewoon er los op schieten. Gewoon gaan. Oké, back. En dan support moeten we nu ook eentje kiezen. The unarmed jeep supply is now available. Pick it for your battle group. Oké. Een jeep supply, zodat we niet zonder. The airborne mortar 60mm is now available. It is a weapon team armed with a single 60mm mortar which shoots an indirect fire at position from a distance.
Pick it for your battle group. Oké, we hebben dus een mortarteam. Moeten we wel beschermen, zodat die Make mannen niet good use of doodgaan. what you've learned so far, and inspect the farm area with your airborne rifles squad section. Inspect the farm, locate the enemy position. Oké. Er passeert hier trouwens een crèmeboer. Nou, crèmmetjes zou niet slecht zijn, hè. Zeker niet met deze weer. Ik weet niet wat weer het bij jullie is, maar hier is het alleszins warm. Amai. Ik neem aan over heel België wel. Als de Nederlanders kijken, in Nederland... Geen idee wat weer het in Nederland is, waarschijnlijk ook wel warm. Ik moet eerlijk zeggen, ik zie de man niet, hè. Zou dat echt zo kunnen spaaien in het raam? Koek, waar zijn jullie? Oei, sorry mevrouw, ik had niet gezien dat je aan het omkleden was. Nee, ik zie ze eigenlijk niet, ik zie echt niks. Spot the enemy position. Een tractor. Tomaten! Zet me tomaten! Nee, ik denk dat we echt gewoon moeten gaan aanvallen en... No units have been deployed. Please pick a unit in the requisition menu to position the unit on the battlefield. The unit will then appear from the blue arrow called reinforcement point in move fast order to take the fastest way, using the wees zeker niet verlegen om in chat jullie opinie over de game of de stream te zeggen of eventueel verbeterpuntjes. Ik ben nieuw, dus ja, ik moet enorm veel leren nog allemaal. En van de camera kwaliteit, ja, dat weet ik. De kwaliteit van de camera is wel goed. Alleen de background cancelling kan beter. Maar ja, ik heb geen greenscreen, vandaar. Ik had eigenlijk wel graag artillerie kunnen of willen zetten. Dat had echt heel leuk geweest. Artillerie had ik eigenlijk wel heel tof gevonden. Moet zelfs subiet komen. Ja, ik weet nog wat dat je gaat. Je gaat naar Ginder. Maar is het nou zo moeilijk om op de weg te rijden? Of heb jij veel te veel schrik voor landmijnen of zo? Ik denk dat we zo ver nog niet zijn. Voilà. God damn it, it's an MG-42. Since that machine gun is quite well protected inside that building, our boys stand no chance to fight back. Make them retreat in order to plan a better approach. Make retreat. For God's sake! Platoon, formed it! Your unit is under heavy stress. They are pinned and are laying down to gain protection, but at the price of their mobility. Once a squad is immobilized, it takes longer to be wiped out. Oké. Use a fallback order to force a pinned down squad. Fallback, man. Now, sir, you have three options. The first one, the safest but most time consuming, consists of using mortar teams to kill that MG-42 from afar, thus sparing soldiers' lives. Wat zijn we trouwens aan het drinken? We zijn bitter lemon van Boni. De Colruyt aan het drinken. Gesponsord door mijn vriendin. Altijd tof. In fallback stance, the squad will automatically run back to a safe position. During that time, it's impossible for you to give any other order. The second option, the quickest, consists of using the smoke on position order of your mortar team to cut the line of sight of the MG-42 and conceal your infantry's advance to engage it in close quarter combat. Dat is wel interessant. The third option, the most dangerous one, consists of flanking the MJ-42 with infantry squads. But be warned, A bloodbath. Nee, we gaan mortars gebruiken. An Allied Scouts unit has just arrived to keep an eye on the MG-42. Weet je, we gaan jullie laten beslissen. Wat willen jullie? Willen we de mortars gewoon op hun laten vallen en hun de lucht inschieten? Of gooien we er smoke grenades op, zodat ze niet kunnen zien van waar we komen en dat we hun dan zo aanvallen. Of het flanken, maar eerlijk gezegd,
Ik zou het flanken niet doen, dat gaat echt niet goed komen. Dat gaat echt niet goed komen. Ik kan dat echt niet aan. Mortar team incoming. It is safe to keep them Dus away zeg from gerust in MG-42 as chat they wat cannot jullie willen. directly attack Dus an optie enemy. 1 met de mortars de MG bestoken. Optie 2 smoke grenades gooien. Of optie 3 een flanken met artillerie. En ja, de missie waarschijnlijk verliezen. Dus tik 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 decide. Ja, als jullie niet beslissen in chat, ja, dan ga ik het zelf wel moeten doen natuurlijk. We gaan ze wel al deployen. Unloaded position. To use an artillery unit, you need to manually use the fire on position order and point it at that house. Or right-click on the target, if seen, to directly try to kill this unit. The curved shot does not take care of ground obstacles. Maar jij moet ook nog deployen, hè. Allee mensen, kies de opties. 1, 2 of 3. Niemand? Dan gaan we ze bestoken, hè. Fire position. Waar zat een MG? In deze huis? Ik denk het wel. Smash the entire area. Out of range. Ja, wat is de range? Ah, ze gaan in range. Oh, is vlakbij. Oké. Ik ga wel een support, want die mortars gaan sowieso zonder rounds geraken, hè. Sowieso. Fire in the hole! Enjoy the show! Enjoy the show. Allee. Bijna. Come on. Ik zou nog een rondje schieten, mannen. Nee? Wat staat hier? Option 2, assault using the smoke. Jawel, maar we zijn gewoon aan het aanvallen nu, hè. Need some extra firepower? Kom aan boys, wat is het probleem? Smash the entire area. Scouts. Kan ik die niet bedienen? Ik had er geen controle aan. Airborne ready, Die mannen wel. We gaan wat meer leger aanmaken. Om hun positie aan te vallen. En dan kan ik misschien zien waar dat ze zitten, want deze mannen doen wel. Yes, sir. Smoke position. We gaan eerst smoken. We gaan dat sowieso Guns doen. primed and ready. Smoke position. Het was ons infantry move. Sir, Ik wil niet dat die doodgaan, hè. Allee, dat kan niet de bedoeling zijn, hè. I'll get you there as soon as possible. Lipton, Malarkey, come with me. Lipton Malarkey, nice. Dat zijn namen van... hoe noemde de serie weer? Geweldige series, hè. Band of Brothers. Ja. Misschien hebben jullie al gezien, Band of Brothers. Echt geweldige serie. Als je die nog niet gezien hebt, zeker naar kijken. Echt super serie. Band of Brothers, tuurlijk. Echt wel. We gaan de mortars trouwens moven. We gaan ze dichter brengen. Carried away, sir.
I'll get you there as soon as We gaan ze possible. dichter brengen. Platoon, formed and ready. Welkom nieuwkomer tot de stream. Dus we gaan Yes, deze, het mortarteam dichterbij brengen. Copy. We're moving. Misschien dat we daar zo dadelijk iets meer gerichter mee kunnen schieten. We're paratroopers. Maar hun gaan we nu dichterbij. Ik weet eigenlijk niet hoe lang dat die smoke blijft. Ik hoop lang genoeg. Objective complete, ja. Oké. Yes, sir. Dichterbij. Move out, man. Bomen zullen ook wel cover geven, normaal gezien. Geel. Ah nee, groen zelfs. Ai, smoke is gedaan. Het was te denken. Smoke. Autocover, smoke, position. Nu zien we inderdaad wel waar dat ze zijn. Als we nu smoke verlassen, super. En dan kunnen we dichterbij, hè. Ah, in de deluxe zit Lieutenant Winters. Of General Winters. Ja, hij heeft zoveel promotie gemaakt erin. En dan heb ik eigenlijk ook wel spijt dat ik die versie niet heb. Maar ja, ik weet niet wat het prijsverschil is tussen de Easy, company. deluxe of de gewone. Bedankt voor de informatie trouwens. Maar ik vind het wel leuk dat ze Band of Brothers Move out, man. namen er hebben ingestoken. Als ze nog scènes er zouden insteken. Ik weet niet dat de campaign loopt of... Ik weet eigenlijk heel weinig van het spel. Ik heb het spel zien passeren op Steam. En ik zag dat het RTS was. Ja, dat is meteen mijn ding. Dus dan ben ik daar meteen opgesprongen. Heb ik even gekeken van, ja, wat is het juist? Is het mijn ding? Is het mijn ding niet? Dat bleek dan wel zo te zijn. Smash the entire area. En ik dacht, ja, ik ga streamen. Dat is eigenlijk wel interessant om mee verder te gaan. Dus ik heb eigenlijk geen idee. Ik weet dat er ook multiplayer zit en dat je ja, met kaarten je leger kunt opbouwen. Dus dat is ook wel leuk. Een beetje deckbuilding. Nearby. Protect the gun. Voilà. At your order. Ik weet niet dat dat zo slim is eigenlijk. Dat is niet zo slim. Dat is niet zo slim. Waarom doe je dat nu? Waarom doe je dat nu? Drop 200. 6 rounds. Over. In the rear with the gear. We gaan op dood zeker? Ja. Nou, gooit jij nog wat smoke? Another one bites the dust. Gooi nog wat smoke. Want mijn Well done, sir. gewoon infanterie gaat het er niet van The halen. MG-42 Hè. has been cut to pieces. You have successfully put into practice the combination of infantry and artillery units to Hey. regain advantage on the field. Het was wel een moeilijke bevalling, maar kom. Het spel heeft ook zo een Company of Heroes gevoel. Zo, Company of Heroes zit er een beetje in. Ook de speelstijl van Rolled in Conflict, WIC. Als er mensen zijn die dat ooit gespeeld hebben, het heeft er van weg. Ik ga niet zeggen dat het exact hetzelfde is of dat het dat is, maar het heeft er effectief wel van weg. Nu, Rolled in Conflict, dat was het niet. Ik heb dat even geprobeerd gehad. Dat was super chaotisch, iedereen moest samenwerken. Ja, This uiteindelijk, je exercise kent will dat, help an niemand allied werkt tank samen. progress through the map by being its eyes. Nee, dat was You're being granted het access to niet. the recon class. Click next to compose your battle group. One unit's pack slots is available in the unlocked recon classes. Ene unit maar beginnen. As you can guess, a Scouts. recon unit possesses a certain ability to spot and identify the enemy's position. But it has a cost. Scout are usually a very weak unit, so you cannot allow them to engage in Stealth, battle. very good. Speed 18. Ik heb eigenlijk geen idee wat de speed is dan van andere units. Ik heb er nog niet op gelet gehad. Een Thompson, een Carabine. Ah, Carabine. Ik gebruik die gun zoveel in Call of Duty 1. Geweldig spel, Call of Duty 1. Zo'n spelletjes maken ze helaas niet meer.
Ze maken nog veel Call of Duty's, maar geen goede Call of Duty's. Of toch niet in mijn opinie. Enemies are hiding somewhere Die Call of near Duty the koe is al central serieus road. Tanks have uitgemolken. very poor optics, so they can easily be ambushed. You will need to spot enemy positions on a parallel road with your scout. Once your unit has located an enemy, that good old M4A1 with its firepower will automatically neutralize it. Position your men on the deployment zone. Click on the launch battle button when it's done and rally your squad at the recon site on the Oei, parallel dat is wel wat road. klein vakje, hè. Niet echt veel plek om te plaatsen, maar het is maar een klein jeepje. First person had ook wel tof geweest, dat je zo in de ogen van een venk kunt gaan. Carry the weight, sir. Line of sight. Dat is ook wel handig om... Moving out. om voor hun mortars of artillery te werken. Ik ga eens even switchen, niet raar denken. Ik heb last van mijn rug. En daardoor kan ik moeilijk zitten, of toch moeilijk The front line is altijd op pretty dezelfde close. positie You zitten. should always consider En ik zit nu al dismounting naar your rechts troops geleund en nu before ga ik even naar entering links. enemy territory. En dat neemt even tijd in beslag. Oeps, oké, we gaan eens verder. Wel altijd in de buurt van die bomen blijven. Dat is een bunker zelfs. Hopelijk is die onbemand. Enemies identified. It's an MG-42. This one was pretty close to the tank. Recon under fire. Retreat! Their use requires patience and precision. Once you master it, you'll be able to dissect an enemy plan. Let the tank get rid of it. It is impervious to MG fire. Unlike your infantry, as you well know. As you can see, recon units don't influence the front line, so they're able to sneak up quietly into enemy territory. Nou, zoals in de meeste games is recon heel belangrijk. Hè? Bij StarCraft is dat ook. Dus we gaan scouten voor kijken wat we een tegenstander aan het doen is en daarop anticiperen. Yes, sir. Nooit niet anders geweest. I have nothing else planned for this Kunnen wij afternoon. move? Kunnen wij in naar huis proberen te gaan? Of achter die bomen? Wat achter die bomen? We houden trouwens 60 fps, dus ik denk dat we de graphics trouwens een pak hoger kunnen zetten. Scouts, at your orders. Ik heb geen enkele keer om naar 59 zien droppen of Let's zo. have a look around. Maar ik heb wel gemerkt dat mijn 1080 Ti in bepaalde games soms ja, crasht, of toch de driver crasht. Bij Overwatch heb ik het nog niet gehad. Ik weet niet meer welke game, maar bij een andere game was het wel zo dat hem crashte. Dan is de vraag, is dat de driver of is dat de hardware? Nu, de hardware zou niet mogen. Oké, 4K is wel zwaar, maar dan nog. MG-42 identified. Zeg, zou het eigenlijk geen tijd worden om die dood te doen, meneer Tank? Oh, ik bedoel, het zal wel handig zijn. Kun je achter die bomen? Roger. Een tip van een andere streamer was veel drinken, dus dat zijn we schoon aan het doen. Progress within the hedgerow to conceal yourself. If you hover over elements of the map, it will provide you with information on their level of protection and concealment. Yellow for light cover, green for heavy cover. While your unit is advancing, you can see the line of sight of your unit or the enemy's one by pressing the short key. Ah, oké, ja, zo. Zo handig. Super handig. Alleen de knop C had... Ah ja. Oké, ik zeg niks. Ik zeg niks.
Dat is eigenlijk niks. Dat is eigenlijk een heel domme positie wat hij doet. Dit hier. Zo, ja. Dat zou misschien wel kunnen zien. We're listening. I have nothing else planned for this afternoon. One enemy left. Keep quiet. Keep quiet. Jos, geen lawaai maken, Jos. Anders zit de Frits ons MG-42 gehoord. identified in the farm sector. Jawohl. Het zijn toch nazi's dat we aan het jagen zijn, hè? Groenmoen. Ja, het zijn nazi's. Den Hans. Hallo Hans, alles gut? Ich bin hier mit meiner großen Kanone. Das ist meine Tank. Meine M4A1. Circus ook, zegt hij. Ja jongen, dat zit er niet op een gemak, hè. Juist voor hem ingeslagen. Hey. Well done, sir. There's no longer any sign of an enemy presence. You've understood the value of reconnaissance units on the battlefield and have mastered their use. Yes. Good job. Thank you very much. I did it. Next. Zo tutorials, dat is altijd zo... Ja, het valt nog... Deze valt wel mee, maar tutorials zijn meestal saai. Zo... dat doen en zo vaak van ja, dat weet ik. Ik weet dat ik dat moet doen. Moet het niet herhalen. Maar vaak in een nieuwe game is het dan ook wel... Als je de tutorial niet gedaan hebt en je begint dan gewoon zo te spelen, dat je zoiets hebt van... Shit, hoe moet ik dat nu doen? Ja, dan heb je de tutorial niet gespeeld en dan weet je dat niet. En ik wil deze game wat meer spelen. Zeker als het wat een multiplayer is. Hopelijk misschien wat competitief dat erin zit. Ik hou wel van competitieve games, dus misschien dat we daar wat meer tijd kunnen insteken. Misschien wat meer streamen als de mensen daar interesse in hebben. En daar kunnen we ook wat beter in worden. Hè. Ik weet niet wat jullie gedachten zijn van het spel alleszins. Don't forget to add the new units available in your battle group. Voorlopig heb ik zo het gevoel dat de camera wel nog deftig zijn werk doet. Ik zal hier en daar wel lichaamsdelen verdwijnen. Kwijtspelen. Maar bij al om geen greenscreen te hebben, vind ik dat hij eigenlijk heel goed meevalt. Het is nu ook niet dat je continu naar mijn gezicht aan het zien bent. Zo aangenaam zal dat ook wel niet zijn. Tanks are powerful units, able to engage every type of ground unit. Kun je kiezen. Pay attention to the armor piercing and high explosive values of their weapons. The AP indicates the unit's ability to destroy armored units. The HE indicates its ability to damage unarmored units. More importantly, have a look at their armor. Most tanks have thick frontal armor. In combat, always try to present your thickest armor to a threat, while at the same time, if you outnumber an enemy tank, try to flank it and attack its rear or side armor. The M4A1 at your disposal are basic medium tanks, well armored and well armed, capable to handling all types of combat situations. Deze is ook een M4A1. Alleen die heeft... Wat is het verschil tussen de twee? We zullen eerst eens kijken. Hè? Dus je hebt een M4A1, de CMD M4A1. AP zijn ze hetzelfde. Eens kijken. HE ook. Ik zie eigenlijk totaal geen verschil. Wacht hè. Ligt dat nu aan mij? Ik zie geen verschil. Zien jullie een verschil? Ik zie echt geen verschil. Buiten dat er bij... Ah, wacht eens. Hier staat zo'n sterretje bij. Dat is een platoon leader. Ja, hier, kijk. Oké. Ja. Oké. En dan anti-tank.
Anti-tank units come in various calibers, hence efficiency, but are all dedicated to neutralizing enemy armors. Ja, Foot ones inderdaad, are het is usually een low veteran, alleen aan de profile leader. and easy to conceal to ambush enemy armors, while self-propelled ones trade concealment for mobility and some level of protection. M10A1 destroyers are armored and self-propelled anti-tank units. They are vulnerable due to their open top and weak rear and side armor, but their long-range cannon and speed makes them both very effective and annoying for the enemy to chase down. Een destroyer. Zo'n imposante naam en zo, destroyer. Zoals bij boten. An allied scout has been deployed to help you spot enemy tanks waiting to ambush your Ja, man, weet je trouwens of dat er ook Position your naval M4A1 combat in zit, of dat er boten in het spel zitten? Ik vermoed van niet, maar het zou wel tof zijn. De witte ster is leider, de gele veteran waarde. Ah ja, oké. Dus je hebt dan nog verschil tussen veteran of leader. Als je dan, je kan dus een veteran leader hebben. Of een gewone veteran, maar geen leader. That Panzer II is a lightly armored tank designed for mobility. Light tanks are often very fast and carry enough firepower to be a threat to any unit which is lighter than they are. Position your M4A1 medium tank at range to get rid of it swiftly. Notice the AP value of your main gun against the Panzer II armor. Armor. We gaan aan het schieten zelfs. Ja, het had toch tof geweest als je zo nog kon richten. In Company of Heroes dacht ik, ja, in Company of Heroes kun je dat, hè. Ik kan hem wel ook achter een boom zetten, zeg. Die achter bomen gaat zitten wel in. Schiet je trouwens, terwijl dat gaan draaien zo? Nee? Nee, schiet precies als het draaien is, of wel? Kom, dat is ver genoeg. Schiet hem erop. Blow him to smithereens. Ah, Marine Artillery. Dat is ook al goed. Ik gebruik graag artillerie. The enemy tank took too much stress and fallback. It will run back to a safe position. Use the hunt order to pursue him and neutralize it before it recovers. Good job. Panzer II looks neutralized. I will do it. Oké. Ik heb niet echt veel meer gehunt. Amfibievoertuigen dan. Enemy identified. It is a Panzer IV-G. That Panzer is a tough guy. It's a medium tank similar to our M4A1, but it's armed with an extremely effective gun that's able to knock your isolated tank. Ja, Duitsers hebben altijd wel sterke tanken gehad in de oorlog. Hè. We'll need backup to turn that situation to our advantage. Call in the other M4. Ah, oké, nu moeten we die veteran. De veteran leader, zo was het hè. Nou, niet geklikt gehad. Zo. We gaan hem hier ergens in de bos, allee, zo, daar plaatsen. Command tank works as platoon leader. Bring it close to your deployed tank to improve its stats. We zouden die moeten kunnen flanken eventueel. Want hij staat zo hè. Dus we moeten zien dat we niet echt te hard in line of sight staan. Maar ik weet natuurlijk niet hoe dat die NPC erop gaat reageren. Kijk, daar kan hem niet... Wacht. Die kan ons zo niet zien. Zo wel. Move. Yes, sir. Kom aan. Sneller, Jos.
Of Terrell. Go Terrell! Lost a unit, sir. Ah, minder hè? Reinforcements and deploy the new unit on the battlefield. Stummen Your Terrell. tank took too much stress and fall back. In falling back stance, it will automatically run back to a safe position. Te sneller During vitesse that pakken hè man. time, it is impossible for you to give any other order. Oké, was misschien een foutje van mij, maar ik had niet verwacht dat er met ene kogel eigenlijk direct... ja, mijn tank had wel al schade van de juist. Ik ben trouwens van plan om... Ik ben nu de game aan het spelen. Ik ben nog niet singleplayer of multiplayer aan het doen, enkel de tutorial. Maar de tutorial bevalt me eigenlijk ook wel al. Dus ik heb een vermoeden dat ik deze game wel veel meer ga streamen. Helaas zijn er niet zoveel strategy games die ja, populair zijn of uitblinken. Strategy is altijd zo'n beetje de underdog geweest. Shooters zijn altijd het van het geweest. Maar toch, het is geen popularity contest. Hè. Je moet doen wat je graag doet. Simpel. Oh ja, graag doe je meestal beter. Oké. Schiet erop. Hij blijft wel met de voorkant naar hem gericht en schiet niet op elkaar schat, alsjeblieft. Hallo aan alle nieuwe viewers trouwens. Is dat? Hey, schrik. Hunt. Good job. Panzer 4G neutralized. Misschien mijn camera iets meer naar beneden zetten, ik weet niet, omdat ik hang een beetje laag eigenlijk. Hè. Finger on the trigger. Oké, dat is de volgende actie. Vermoedelijk ga je nu Last nog een enemy tank staan zitten. identified. It is a Stug 3G. As you can guess from the 2 stars under its tag, this... No need to try to attack it with the M4A1. Let's bring in the M10A1 destroyer and neutralize this tank at long range. Oeh, een destroyer. Lekker. Maar wacht even, want ik wil eigenlijk zien... Als we van daar komen, gaat hij ons niet zien. Dus... Now, place the M10A1 in range. You can bring the command M4A1 close to it to increase its precision. You can also try to use the other M4A1 tank to flank the Stug 3G. This Stug 3G has no turret, so a flanking maneuver could be pretty efficient. Ja, dat is een vaste kop. Oké, dat is wel handig. Allee, nee, dat is niet handig, maar voor mij is dat handig. Dus als we deze tanken naar hier brengen, dan brengen we deze naar hier. Waarom zeg je eigenlijk trouwens uit range gegaan de rest? Kom, maak maar dat je terug in range is. Hé, naar hier hè vriend. You've lost a unit, sir. Call for reinforcements and deploy the new unit on the battlefield. Ja. Daar moet ik precies toch nog wel nog leren, hè. Ah, maar wacht, daar heeft hij ook range op mij, hè. At your orders. Oh, Ready for nee, maar troubleshooting. nee, niet zo. In zijn beat zijn ik nog tanken kwijt, dat is niet de bedoeling. We noemen onze destroyer trouwens Frank. Frank de tank. Frank de tank. Sugar King. Sugar Charlie 3. Het is eigenlijk een anti-tank. Let's roll. We kunnen closer komen nu. Rally point. Place your M4A1 here to... ja, maar jij zegt geen... jij zit de verkeerde tank, hè. Armor ready.
Zou hem er nu wel aan kunnen? Ja, die zien mij toch niet, dus ik kan zo dicht mogelijk gaan als ik wil. Tot dat punt hier. Affirmative. Yes, sir. Hebben die nog geen... Move fast. We're the cavalry. It would be bad form to arrive Okay. too early. Dat we die optie nu pas zien, move fast. Maar hoe fast is fast, dat is ook weer zoiets. Yes, sir. Ik zou het wel tof vinden als ze in de toekomst zouden integreren. Wacht, we gaan aanvallen. Hè. Have a taste of my steel, Schiet er maar op. crowd. Dat je met je tanken kunt richten, dat je zegt van ik wil naar die richting staan met mijn hoofd en schiet zo. Ik mocht trouwens schieten, hè, vriend. Shell loaded. Oh, maar je ziet ze nog niet. No line of sight. Dan kom ik zelf wel uit line of sight, maar maakt niet uit, ik zou dichtbij kunnen komen. Hè. War Daddy to Red Leader. I am listening. Good job. Stug 3G neutralized. Hoppakee. Well done, sir. The enemy's presence has been eradicated. No problem. You've understood the use of armored units in combat. You are now ready to deal massive damage to the German pride. Great job. Ik heb de game dus al veel meer gespeeld, Janne man. Allee, dat gevoel heb ik toch? Mijn gsm heeft precies wat staan trippen. Of map assets. Ah, dat gaat waarschijnlijk die marine artillerie zijn, dat je er juist had gezegd. Die off-map assets. In this exercise, you'll learn how to defend against aircraft, and also how to use them. While on the ground, you'll learn how to call in off-map long-range artillery strikes. You're being granted access to the anti-air and air classes of the battle group. Click Next to compose your battle group. Vliegtuigen ook. Oké. Dat is eigenlijk wel Fill the logisch. unit pack slots available in the now Ik unlocked zie het, vliegtuigen, artillerie. anti-air and air classes of the battle group. Don't forget to add the new units available to Nee, your zouden battle de group. Duitsers... Ik weet niet dat je met twee kanten kunt spelen, maar de Duitsers hadden vroeger de... ze noemden ze dat weer? Big Betty? Nee, ze noemden het anders. Odessa? Of waren dat de Russen? Odessa. Dat was zo... Ja, een artillerie op een trein. Big Bertha, dat was het denk ik. Big Bertha, man. Air Een units gigantisch have various beest. roles depending Gigantisch on their beest. loadout. Aerial Big recon, bird, such ik as wil the ze zo noemen. Grasshopper, are the only aerial units that can unveil enemies on the ground without being affected by the terrain or the front line. However, they are very fragile units. Dogfighter aircrafts, such as the P-51D Mustang, fly at a higher altitude to detect other air units and engage them in dogfights. Fighters rule the sky and are the best defense against any other planes. Even lezen, hè. Allee, Ground luisteren. attack aircraft, such as the P-47 Thunderbolt, can engage planes, but also isolated ground targets when loaded with bombs or rockets. But they fly more slowly and at a lower altitude, making them vulnerable to anti-air units. Bomber aircraft, such as the B-26 Marauder, are loaded with several heavy bombs. Their goal is to eradicate massive units, whatever their morale. But their size and speed make them an easy target for any fighters. Ja, die bombers moeten meestal geëscort worden door fighters, hè. Allee, anders gaan ze dood. Hoe is de verhouding trouwens van mijn microfoon tegenover de in-game audio? Is het een niet te luid tegenover het ander? Want ja, ik hoor jullie, ik hoor niet wat jullie horen. Hè. Kan ik ze allemaal kiezen? Ja, denk ik. The anti-air unit's role is to protect your ground units on the battlefield. Most anti-air units serve to suppress enemy planes and force them to evacuate the Ja, dat is area. gewoon een EA. Dat is niet echt
The veel. mobile observation post can call artillery strikes from an off-map battery. Wat is dit? Once the mission is fired, An observer. it takes some time to strike, but it suppresses and decimates any units in its area of effect. Ah, is dat geen amfibievoertuig? Het heeft er toch veel van weg. Toch de voorkant alleszins. Ja, mijn microfoon is vandaag geleverd. Vandaar. Eerst was ik aan het streamen met een headset. Ja, oké, dat heeft wel een microfoon, maar die klank is niet hetzelfde. Plus, ik had gemerkt dat als ik mijn headset op mijn hoofd zette, dat mijn camera nog harder aan het trippen was. Dat heeft allemaal met licht en zo te maken. En ja, dan was ik echt heel deze deel kwijt van mijn gezicht. Ik dacht van ja, nee, we gaan dat niet doen, die headset moet af. Dus nu heb ik eigenlijk een professionele of semi-professionele, het is maar iets cheaps, ik geloof 50 euro heeft hem gekost, microfoon gekocht. En ik gebruik de in-game boxen van mijn scherm. Dat is nu ook niet geweldige kwaliteit, maar voor te spelen is dat eigenlijk voldoende. En het toffe is dus dat de microfoon niet het geluid oppakt van het scherm. Anders had ik wel een probleem gehad. Dus deze setup werkt eigenlijk wel goed voor mij. No units have been deployed. Please pick a unit in the requisition menu to position the unit on the battlefield. The unit will then appear from the blue arrow called Reinforcement Point in Move Fast order to take the fastest route, using the road network to the selected position. Oké. Setting destination. Ja, we zullen naar daar rijden. Mijn man dat hem de weg pakt. Ja. Ah, zalig. The air raid alarm signal indicates an enemy aircraft has been spotted. Enemy spotted. It's a German Me-109G0 fighter trying to claim air superiority. Hopefully, you have positioned your anti-air defense in time. AA gun. The Me-109 is now under suppressive fire. It won't be long before... Te hard inzoomen. Great job! The German Me-109 has evacuated. Now that we have a clear sky, bring in the Grasshopper to recon and find all of the enemy defenses on the ground. Oké. Waiting for targets. Je kunt iets dichter komen hoor. Find all enemy sites. Keep your ground unit away from enemy range. Hola, hola. Move your unit to the furthest and safest position from here. Once you call in an aircraft, it places itself on the off-map assets panel. This panel lists all of your off-map assets, planes and heavy artillery, and indicates each one's status. Tracks broken, ja, namelijk het veel. Maar ja, kom. As you can see in Kan the nog wel off-map schieten. assets panel, your Grasshopper is in ready stance. Select it and right-click anywhere on the map to deploy it. Ah, een Grasshopper was dat nu. Kan ik dat niet opvragen? Eye in the sky. Nee, geef dat niet weer. Ik zou willen weten dat die. You lost a unit, sir. Yeah. Please pick a unit in the requisition panel. Take care. This plane is fragile. Well done. The Grasshopper's status, once deployed, is in mission. The gauge represents its fuel tank. Once it's empty, planes automatically evacuate to resupply for a given duration, before returning to the ready status. Let's not waste time. We should detect the enemy's positions before the Grasshopper needs to Hallo alle nieuwe resupply. viewers trouwens. Ik hoop dat het een beetje naar jullie zin is. Keep your ground unit away from enemy Die zijn range. nou weer onder attack. Move your Nee. unit to the furthest and safest position from here. They look like ants from up here. No weapon. Dat is geen. Ja. I have a great view from Ik heb wel here. slecht opgelet daarjuist. De Grasshopper is, dat is precies geen. Ground attacker, maar het zou wel tof zijn als je die informatie ergens kon zien.
Displays off-map assets for artillery strikes. Ja, oké. Good job. All enemy defenses have been Het spotted. is een scout dus. Ah, een verkenner, ja. Ja, ik heb wel wat serieuze It's a fouten bloody gemaakt. alarm. That goddamn German Me-109 fighter came back. Try to evacuate the Grasshopper. It will cancel its ongoing mission and resupply. It's time to call in the P-51D. It's our best asset against this German fighter. Once deployed, it will automatically engage. Dat is een dogfighter dus. Heading back home. De Mustang. Had ik maar zo een auto, dat zou het zijn. De Mustang. Repeat, control. Adjusting course. Any update? Attacking. Schiet hem dood. All make ace yet. Great job. Now we can reclaim air superiority and start the dismantlement of enemy defenses. Call back a Grasshopper and let's focus on the first enemy concentration. Let's deploy the 4 GPA OP to call in an off-map artillery strike. Ally M8 reconnaissance vehicles have just arrived to help wipe out any remaining enemies after the artillery Een strike. grijshopper hadden wij, maar met die fort nodig. Hè. We gaan die fort niet te ver zetten, want mijn anti-air was er juist door deze al gekild. Hè. 4 GPA OP deployed. Its associated off-map battery now appears in the off-map assets panel. Next to it are listed 3 types of strikes: fire for effect, emergency, and barrage. Select the fire for effect one, the longest but most precise strike, and click on the first enemy concentration. You have a total of 3 fire missions at your disposal. Scout with the Grasshopper to target precisely, and be sure that no Ik kan units de are left. grijshopper nog niet gebruiken. Die Keep wil your ik- ground unit away from enemy range. Wat doe je Move nou? your unit to the furthest and safest position from here. Allee jongen, You lost een a unit, jaar. sir. Please pick a unit in the requisition panel. Had ik de Remember rest niet that you gezegd can dat hij increase moest the komen. game speed. Eagle 1 ready. Ik kan de grijshopper nog niet sturen, die want... Awaiting instructions. Niet te ver, niet te ver. Hier is goed. Any update? Je kan wel niet de grond zien, dat is wel spijtig eigenlijk. Maar ja, het is geen scout natuurlijk. Ah, mijn grijshopper is ready. ready. Oké. We'll find him. Kunt je instellen dat een... die moet protecten? Wacht hè. Fire position. Stop. Ja. Roger. Dat is Heading there. een soort van escort, wat handig geweest. I'm on E. Bugging out. Call artillery. Request fire mission grid 734536. Wacht en de grijshopper kan Be nu ready. naar de Roger. volgende plek. Er zit er veel trouwens. Die gaan slaap krijgen. Nu maar dat er wel even Eye in the duurt hè, sky. dat die artillerie op die mannen gaat vallen. Yes, sir. Voilà. Oké.
Defense site 1. Standing by. We gaan de tanken. Call artillery. Crouch We in doen the deze. open. Fire for effect. Wie staan er nog per tank? Oei oei. They look like ants from up here. Trouwens, als jullie in de toekomst vaker de stream willen volgen, vergeet zeker niet te followen. Well done. The De first kwaliteit enemy van de defensive stream zal line has wel been in wiped tijd out. verbeteren. Ready, sir? The best way to get rid of those isolated Pack 43 is with our P-47 Thunderbolt. Use the Grasshopper to get a clear view of the Pack 49 positions and deploy the P-47 to snipe them. Okay, one Pack 43 gone, and one to go. Don't waste time. Deploy another P-47. Looking for targets. Go on, Control. Adjusting course. Receiving loud and clear. Out. Take care. This plane is fragile. Bombardeer de shit uit de vid. Be ready. Take care. This plane is fragile. Good job. The Pack Nice. 43 are no Echt wel more. nice. You can now deploy the B-26 Marauder bombers, or call in another off-map artillery strike, if left, on that last enemy concentration. Nou, tuurlijk. Een marauderbommer. We hadden het zelf gedacht. Bomber ready. Solid copy. Good choice, sir. Select your B-26 and right-click on a spotted enemy target, or fire on position and right-click on the desired position. Maar ik vrees dat ik eigenlijk alle posities al gekilld heb, nee? Of heeft hem die ene We'll find die you. aanval niet uitgevoerd? Bomber ready. Heading to 360. Allee, nu? You would be blind without us. Heb ik nu iets gemist? How bad is enemy AA over there? Ik ga nog een grasshopper pakken. Listen in. How bad is enemy AA Zie- over there? Ik zie ze niet. Ik zie niet waar You would be blind without us. die andere enemy positions. Ik ga gewoon iets aanvallen, maar Nothing will survive. nee. Mijn scout is aan het scouten. Running low on fuel. Ik zal de naval attack ook eens doen. Wacht hè. Emergency, fire for effect. Fire for effect. Heading back home. Kan dat precies blijkbaar niet. Zou dat een bug zijn? Want ja, ik zie echt. Ah, hier. Eye in the sky. Oké. We hebben hem. Standing by. Your aircraft came back to the airport without completing its mission. Let's not waste any time and pick another unit in the requisition panel to complete the objective. Standing by.
nothing will survive. You would be blind without us. Het is wel goed verborgen, moet ik zeggen. Ik heb daar geen... Ah, nee wel. Stand by. Kom, wat is dat nu? Dropping the eggs. Dropping the egg. Ik vrees als iets meer dan een eitje gaat zijn. Let loose the juice. Hopla. Great job. The enemy position has been eradicated. Well done, sir. You have mastered the use of off-map assets. You've understood how vital it is to keep air I see superiority things, I and see how to them in the severely skies. impact the enemy's Allemaal morale bommen. and troops by using powerful off-map artillery strikes. Next. Ik denk dat we aan de laatste tutorial zitten. Ik ben niet zeker. Skirmish, verlassen. Launch. En dan zijn we er. Dan hebben we alle bootcamps of tutorials gedaan. Hoe dat zij het ook noemen. In this exercise, you will be free to put to use what you have already learned in a real skirmish condition. You're being granted access to all the classes of the battle group. Click Next to compose your battle group. Fill all the units' pack slots available to Kan ik alles pakken? Recon units can reveal enemy positions and sneak up stealthily into enemy territory. Fill all slots with the available pack. Ik denk dat ik alles ga kunnen pakken. Infantry units have various functions depending on their equipment and are deployed. Tanks are powerful but blind. Support units can Jeep, provide leadership Jeep, or fire Jeep. support Wat doet hij? or supply ground units. Fill all slots Stealth with the bad. available pack. Optics bad. Ja. Zijn we wel voor iets goed? Bad, bad. Dat is wel zo'n amfibie, denk ik, hè. Zo'n amfibie. Wacht, hè, deze die supply unit, die geeft ammunition. Deze Jeep.50, dus dat is een machinegeweer op met een Jeep. Waarschijnlijk snel. Een soort van drive-by shooter. Dat gaat een amfibievoertuig zijn of zo. Anti-tank Anti-tank. units can ambush and neutralize armored vehicles. Fill all Ja, dat slots is with een the AT. available pack. Dat is ook een AT. Dat is zo'n destroyer. Anti-air units protect your ground units from anti-air. aerial threat by suppressing any aircraft in their range. Fill all slots with the available pack. Wacht, hè, wat is het verschil? Wacht, hè. Vehicle, stealth bad, optics bad. ROF, wat is ROF? Range of fire? Ah ja, waarschijnlijk range of fire. Hè. Range of fire. Dat is wel een serieus verschil, hè. Artillery units Sorry, can ik was strike even at long afgeleid. range, while the mobile OP units can call in heavy off-map artillery Een strikes. Calipee, die ken ik Fill nog all van. slots with available packs. Een Calipee, die zat ook in Company of Heroes. Dat is echt sterk. All units have various functions, Grasshopper depending on was their dan die een loads. scout. Fill all slots with Mustang is een available packs. dogfighter. Thunderbolt is air en ground. En de Marauder is een bomber. Oké. Ik denk dat ik het een beetje kan onthouden, want het wordt aan een tijd wel een hele hoop. Oké, In this goed. exercise, you will need to gain map control. The more ground you control, the more victory points you earn. Your objective is to have more victory points than the enemy at the 30-minute mark. We zullen beginnen met scouten inderdaad. Hè. Every skirmish game in Steel Division begins in Phase A.
Phases determine your requisition points income at different times in the game, and your access to certain units. Phases change every 10 minutes up to the final phase C. Notice the A, B, or C letters on the unit's pack. B and C unit packs are presently locked. When you build your battle group, make sure to take into consideration which unit pack will Ik kan unlock het to zien fit welke your infantry dat ik strategy. best stuur. Position various types of unit in the Die heeft wel deployment enkele zone. machine gun. Click on the launch battle Ja, button. dat is enkel goed denk ik als ik al een positie veroverd heb. Dus ik kan beter die gebruiken. Support, een jeep supply gaat een beetje snel zijn. Anti-tank, anti-air. Mortors wil ik wel. Oké. Chariot awaits, sir. Yes, sir. Scouts gaan scouten zou ik zeggen. Glad to see somebody knows where we're going. Nothing to report. The enemy earns 1 victory point every second. It means that as long as he retains control of at least 51% of the map, he'll keep scoring every second. You need to fight him off and expand your influence area, or his score will continue to increase. Oké. Taxi ready. Ready. You have just received plus 90 requisition point. Requisition points are earned every minute and are feedbacked on your requisition menu. Requisition points increase at each phase change. The cost of a unit is indicated on its card. Buy or save your requisition points for your next move. It all depends upon your strategy. Taxi ready. Glad to see somebody knows where we're Kan hij nou going. niet sneller moven? Copy that. Out. Be careful. Oh, Enemies nearby. oh, Where are oh. we headed? Contact. I know a shortcut. I'll get you there as soon as possible. Een loaded position. Hier. Nou, ik denk dat we nu sowieso wel contact gaan krijgen. Yes? Going there. Maar wat was het? Ik heb het niet gezien eigenlijk. Sir. Copy that. Out. Ready to transport. Germans ahead. Get ready for a fight. Wat is het? We gaan een tankje sturen, mannen. Heb ik ze nu gekregen of niet? Ja, jawel. Where are we headed? Glad to see Gevaarlijk somebody wat knows gaan where doen we're ook, hè. going. Moet een beetje meer visie hebben, want ik zie echt geen klop. Yes, sir. Let's roll. Ik zie niks, hè. Sir, yes, sir. I'm going as fast as I can. Aha. Gory, gory, what a hell of a way to die. Glory, glory, what a hell of a way to die. Fire on position. 10 degrees up. Fire. Any orders? Protect jullie die mortars? Waiting for fire coordinates. Drop 200. 6 rounds. Over. We're easy Ola. target here. Nee. Moving on to new firing position. What are our orders, sir? Ah, mortar team destroyed. Ik ga echt nog veel moeten leren, zo.
Krauts out there, we'll find them. Dat is het nodig. Open fire! Dat is mijn kans. Don't wake Jerry. At your orders. Fubar! Open fire! Yes, sir. Ai ai. Where do you need us? Scout. The enemy has scored 500 points. We must fight back and expand our influence to reverse the trend. Stand by. How bad is enemy AA over there? Open fire! Yes, sir. Let's liberate some ladies. For God's sake! Platoon formed and ready. Scouts, at your orders. Airborne ready, sir. Eagle 1 ready. Affirmative. Yes, sir. Lipton, Malarkey, come with me. Bandit ahead. Ready to engage. At your orders. Can't take much more of this. Ik denk, ah shit, zie, ik was verkeerd aan het klikken. We're listening. Als mijn knockfighter met een Mustang is. Mustang. Fighter ready. Engaging WEP. I want my scalps. If there are Krauts out there, we'll find them. Target in sight. Fire. Need some extra eyes, sir? Hand me the binoculars, Private. Yes, sir. Fire. I'll make ace yet. Germans ahead! Get ready for a fight! I'll get you there as soon as possible. Kijk, ik heb wel Radio check, red 1 through 6. overwicht. Sir! War Daddy to Red Leader. I am listening. Das ist aussichtslos. At your orders. Gordo, bring us there. Formed and ready. I've spotted the enemy. Yes, sir. I have nothing else planned for this afternoon. Any update? Engaging the enemy. I'm on E. Bugging out. We're listening. This is Red 2. Enemy spotted. Wacht hier maar even, want ik vertrouw het niet. Dat is een anti-tank. We're paratroopers. Dat is een anti-tank die aan het moven is. Taking heavy fire. Glory, glory, what a hell of a way To die. Glory, glory, what a hell of a way to die. Ik heb echt een stem nodig. Any update? For God's sake!
daar gaat er wel wat heftiger aan toe. Any orders? Moet zien, hè. Wacht, hè. All make 8 yet. Tot daar kunnen die niet zien. Let's go. Guns primed and ready. Jeep supply. Langs de fiets zitten die mannen zonder ammo. Running low on fuel. That sound announces the beginning of a new phase. Phase B units are now unlocked alongside a rise in your requisition points income. Nou, een beetje wachten dat ik wat meer resources heb. Sergeant Highway's hit. Shepard. Taxi ready. I'll get you there as soon as possible. Do not forget to keep an eye on the front line. It's useful feedback for predicting the opponent's movement and positioning. Ready to engage. Reverse driver. Mustang. Killen. Attacking. Any orders? Keep them pinned. Where are we headed? I'll get you there as soon as possible. Anybody need ammo? Fire! Smash him! Need some extra eyes, sir? Go on, Control. Adjusting course. Go on, Control. Attacking. Surrender. Do you have a target, sir? 10 degrees up. Fire. Awaiting instructions. At your orders. I want fire superiority. Ja. Do you have a target, sir? Take cover, Lieutenant! Smash the entire area. Anybody need ammo? Wat is dat? For God's sake! Het probleem is dat dat ding net aan een EA is. Any orders? Move fast and clear. Artillery at your orders. Hier, ik wil die EA dood. Take cover, Lieutenant! Radio check, friend 1 through 6. Over. Ik zit daar Yes, sir. vast, hè. Smoke. Platoon formed and ready. Everyone fights. No one quits. Let's get out of here. Punch is down. War Daddy to Red Leader. I am listening. Yes, sir. Beware, sir. The enemy score is quite high. He must regain the lost ground. Drop 200. Ja, ja, dat is 6 makkelijker rounds. gezegd dan gedaan. We are under fire. Hallo jong, kun je nou niet rapper gaan? Roger that. Artillery at your orders. We're hit.
Voilà. Fire. Awaiting instructions. Engaging the enemy. Ready, sir. I'll get you there as soon as possible. All right, I'm out of here. Clear the runway, coming in hot. Ja. Ik denk niet dat het gaat lukken. Blown to smithereens? Ik heb het nog niet onder de knie precies. Absoluut niet. Yes? I'll get you there as soon as possible. Ready, sir? We're on our way. Dan ben ik mijn eigen op air aan het focussen, dan verlies ik mijn zicht op land. At your orders. Ja, Let's liberate some ladies. mag niet hè, ik weet het wel. Need something blown to smithereens? Het probleem is ook dat er niet achter die namen staat wat het is en dan vergeet ik het. Germans ahead. Get ready for a fight. We're on our way. Any orders? Kun je dan niet rapper We'll werken? go. Carry to wait, sir. I'll get you there as soon as possible. Eye in the sky. Take care. This plane is fragile. Yes, sir. Request fire mission grid 734-536. Awaiting instructions. Roger. Heading there. Any update? Attacking. All right. I'm out of here. At your orders. For God's sake! Sorry, but this exercise is a failure. Please restart. It is essential that you apply what you've learned to prove yourself worthy in a real skirmish condition. Ja. Dat is niet goed hè. Dat is niet goed. Ik heb te veel uit het oog verloren. Ik weet niet echt wat ik er moet op zeggen. In this exercise, you will be free to put to use what you have already learned Ja. in a real skirmish condition. You're being granted die access units to gaan ook all zo'n the beetje te classes traag naar of mijn the goest. battle Ja. group. Click next to fill all the units' pack slots available to validate your recon units can reveal enemy positions. Misschien ben ik te veel gefocust op Infantry recon. units have various functions Ja, depending on their ja, misschien equipment. wel. Ah ja, recon is niet Tanks are slecht, maar powerful, but blind units staat able dan to twee grijshoppers ineens. support units can provide leadership or anti-tank units can ambush and misschien dat het niet zo slim neutralize was. armored vehicles. Fill all slots with the available pack. Anti-air units protect your artillery Ik heb units gezien can dat je iets in strike de at chat long gezegd hebt, ik kan range. direct eens lezen. All units have various functions. Wacht, hè. Het is beter als je aan het begin je troep op de weg plaatst. Ah, oké. Ja, ik zat alles in de bosjes te zetten natuurlijk. Hè. In this exercise, you will need to gain Ik kan map infantry, ik control. kan... ja, zou ik scout zetten? Zou ik scout doen in plaats van infantry? Your objective is to Zou have ik more combineren? victory points than the enemy at weet the niet. 30-minute mark.
ik zat ook probleem met links en rechts klikken. Division begins in Phase A. Phases determine your requisition points income at different times in the game, and your access to certain units. Wacht, ja. Phases change every Unloaded 10 minutes position. up to the final Phase C. Sir. Notice the A, B, or C letters on the unit's pack. B and C unit packs are presently locked. When you build your battle group, make sure to take into consideration which unit pack will unlock to fit your Op de strategy. weg. Ja, hier de weg stopt daar. Position various types of unit in the deployment zone. Click on the Zo, dan launch gaat het battle toch hier button. moeten staan, ze. Hier in dat bosje. I'll get you there as soon as possible. En dan zou ik iets meer, iets zwaarder nodig hebben dan gewoon... Ja. Need a lift? En dan hier. Ook I'll zetten. get you there as soon as possible. En dan die met die mannen mee, hè. Taxi ready. Recon. Air. Artillery, mortars, ik weet niet. Anti-air, anti-tank, support, jeep, nog niet nodig. Com resources. Ah, wacht. Een leader, ik kan wel een leader meesturen met die mannen. Ready, sir. I'll get you there as soon as possible. Zie wat deze geeft, hè? Maar gezien. We hebben alleszins wat meer ervaring opgedaan. Ervaring is key. Is iedereen aan het moven? Ja. Oké. Go, go Power Rangers. Hè? Ah, hier kunnen de speed nog. Ah, amai. Ik zie dat nu pas. You earn +1 victory point every second. It means that as long as you retain control of at least 51% of the map, you'll keep scoring every second. Push forward, expand your territory, and your score will continue to increase. The front line dynamically measures the ground control during the game. The influential areas in the domination gauge are displayed on the top right panel. It is crucial for your success to keep an eye on this information. You have just received +90 requisition point. Requisition points are earned every minute and are feedbacked on your requisition menu. Requisition points increase at each phase change. The cost of a unit is indicated on its card. Buy or save your requisition points for your next move. It all depends Wanneer upon zijn your die pinned down, strategy. hè? Miljard. Keep your heads down, damn it. Dat is anti-tank zeker, hè? Nee, dat is geen anti-tank. Give us a good firing position. Als jij nu gaat flanken. Yes? Setting up, sir. En die man. Hi-ho, Silver! Red 6, mounted up. Roger that. Fubar! They look like ants from up here. How bad is enemy AA over there? Radio check, Red 1 through 6, over. Ready, sir. Sir, yes, sir. For God's sake. Gordo, bring us there. Ah, nu heeft hij wel anti-A. Forward. Sir. Stretchers. Fallback. Just get out of here. First platoon. Easy company. We've got casualties. Light them up.
Oh, die schiet ver. We're daddy to rest. Miljard. I am listening. Reverse driver. Airborne ready, sir. Ik zou terug weer op mijn doos aan het krijgen, hè. We're dead. Nee, geen jeep, ik heb morters nodig. We need morphine here. I'll get you there as soon as possible. Back! Back! This war will be over by Christmas. At your orders. I'll get you there as soon as possible. Let's liberate some ladies. Taxi ready. Copy that. Out. Lipton, Malarkey, come with me. Lipton Malarkey. Nu is het aan mij, mannen. Aha. De stang is nog niet nodig, hè. Take cover, Lieutenant. The enemy earns 1 victory point every second. It means that as long as he retains control of at least 51% of the map, he'll keep scoring every second. You need to fight him off and expand your influence area, or his score will continue to increase. Ready, sir. I'll let you off at these coordinates. Carried away, sir. For God's sake! Airborne ready, sir. We gaan ook een tank insturen. Hier sturen we een tank in. Infanterie. Sir! At your orders, sir. Platoon formed and ready. Choose your targets. Ready, sir. We need morphine here. Yes? Mow them down. Don't shoot! Get ready, boys. This gun ain't easy to move. Nothing to report. I'll get you there as soon as possible. Eagle 1 ready. Affirmative. Oké. Awaiting orders. Let's roll. This is Red 2. Enemy spotted. I want fire superiority. Yes, sir. We've got casualties. I'll get you there as soon as possible. I want fire superiority. I hear you, loud and clear. Radio check, Red 1 through 6, over.
sir. Fubar! Any orders? Stay low. Medic! Red 6, mounted up. Reverse, driver. We're in. Armor ready. Button up, we're engaging. Nice Okay. shooting, gunner. Yes, sir. I'll get you there as soon as possible. Ik heb artillerie op mij. Wacht, we Ten gaan forward, hier... buddy. We gaan hier verzamelen. Dat gaan we doen. 2 mortars. Yes, sir. Be careful. Enemies nearby. We gaan dat doen. That sound announces the beginning of a new phase. Phase B units are now unlocked, alongside a rise in your requisition points income. En ook wat meer... Ik heb een plan. Oké. Where are we headed? Do not forget to keep an eye on the front line. It's useful feedback for predicting the opponent's movement and positioning. Ready to pound them, sir. Fire! Smash them! We're hit! Roger. Changing position. Out. Carried away, sir. Any orders? Be careful. Enemies nearby. Sir, I'll get you there as soon as possible. At your orders. Changing position. Any orders? Fighter ready. Fubar! Airborne ready, sir. Buck is down. Yes, sir. Beginning the attack, sir. We're paratroopers. We're supposed to be surrounded. We're supposed to be surrounded. All of them. We're paratroopers. We're supposed to be surrounded. Relocating. I hear you, loud and clear. Glory, glory, what a hell of a way to die. Glory, glory, what a hallelujah. Glory, glory, what a hell of a way to die. We fix them, you flank them. Damn, that was close. Fubar! Ik heb weer artillerie nodig naar mijn rusting. We need morphine here! Ready, Captain. Move out, man! I want... The enemy has scored 500 points. We must fight back and expand our influence to reverse the trend. Stay low. Ja. Any orders? Let's go! Platoon, formed and ready! I'll get you
there as soon as possible. Take cover, Lieutenant! At your orders. Everyone fights. No one quits. Er wordt al wat hetter gevochten, maar... War Daddy to Red Leader. I am listening. Best job I ever had. Wat is er toch weer al met mijn mortars gebeurd, man? Taxi ready. Die zijn geupgrade. Vandaar. Kom aan, mannen. Nothing to report. Moving at full speed. Best job I ever had. Oh, what a hell of a way to die. I'll get you there as soon as possible. Forward observer ready. Roger. Die tank kan hier rapper rijden, mannetjes. Roger that. Eye in the sky. I'm on E. Bugging out. Ready to transport. Full throttle, sir. Fire. This be fire control. Request fire mission grid 734536. Go on, control. Roger. Heading there. Bandit ahead. Ready to engage. I'm out of here. Medic. Checking belt, sir. We fix them, you flank them. Open fire! Request fire mission grid 734536. Kom aan. Loaded, sir. Nu is het Bring it moment, down and mannen. move it out. Attacke! Taxi ready. I'll let you off at these coordinates. Lipton, Malarkey, come with me. We can't take any more. Be ready. Take care. This plane is fragile. Sir, yes, sir. At your orders. Lipton, Malarkey, come with me. They look like ants from up here. Roger. We're paratroopers. We're supposed to be surrounded. My engine is on fire. Yes, sir. I'll get you there as soon as possible.
Yes, sir. Roger that. Everyone fights. No one quits. We got a man down. Heads down. Any orders? Let's roll. Awaiting orders. Platoon formed and ready. First platoon. Easy company. Request biometric grid. 734536. Fubar. Gory, gory, what a hell of a way to die. At your orders. At last, the final phase C. All units are now unlocked, plus a final rise in your income. It is time to unleash your full potential. Kom, wacht, dus ik die Callipy kan maken. Volgens mij gaat dat wel kletsen geven. Follow me, man. Attack. I have a great view from here. Choose your targets. At your orders. I'll get you there as soon as possible. Good hit, good hit. This is a story you will tell to your grandchildren. Follow me, men! Attack! Let's liberate some ladies. Go on, Control. They're as good as dead. Enemy spotted. Be ready. All right, I'm out of here. Got him! Setting up, sir. They're as good as dead. Gun ready. Germans ahead. Get ready for a fight. Move out, man. Everyone fights. No one quits. At your orders. Be careful. Enemies nearby. Waiting for orders. Down in flames. Fubar. Setting up, sir. Clear the runway, coming in hot. Any orders? Full salvo. Fire when ready. Taxi ready. I'll let you off at these coordinates. Move out, man! Ja. We got it. What's up, sir? Salvo ready to fire, sir. We can't take any more. Jerry
Yes, sir. I'll let you off at these coordinates. First platoon, easy company. He's down. Enemy spotted. Be ready. Fubar. Salvo ready to fire, sir. Oh, verkeerd knopje. Sorry. Any orders? Lipton, Malarkey, come with me. Fubar. Airborne ready, sir. We have men down. Heads down. I want my scout. Yes, sir. For God's sake. Tubes are empty. Moving there, sir. Shoot the crowds! At your orders. Standing by. Standing by. Ah, het loopt nu toch al iets beter. Fubar. We're paratroopers. We're supposed to be surrounded. We're supposed to be surrounded. Salvo ready to fire, sir. Oké. Wil jij nog een lobby kunnen schieten, vriend? Out of sight. Fubar. Sherman's ahead. Get ready for a fight. Dat moet je echt kunnen zien. Je moet er gewoon in de lucht schieten. Fire position. 25 degrees up. Nee, jij moet op die kunnen schieten. Die moet eraan. Rockets prime. Lipton, Malarkey, come with me. Target is history. Fubar. Mark is down. What a hell of a way to die. Choose your targets. Ah, dat is zo'n fucker, man. Ground control is going well, sir. Keep going. Die moet doen het. Red 6, mount it up. Bring it down and move it out. Fubar. Nice shooting, gunner. At your orders. Fire. We're suppressed. Quadrant ready. Take care. This plane is fragile. Airborne ready, sir. For God's sake! All right, I'm out of here. Bullseye! Hoppakee. First platoon! Easy company! Medic! I'll make haste yet. I'll get you there as soon as possible. Yes, sir. Everyone fights. No one quits. Locked and loaded, sir. We've got casualties. Any orders? We can't take any more. Ready to fire, sir. Changing position. We're paratroopers. We're supposed to be surrounded. Yes, sir? Medic! Reverse driver.
ground. Move on! 25 degrees up. Fire. All make 8 yet. Changing position. Come on, boys. Target is history. Well done, sir. You have proven yourself worthy on the battlefield with the knowledge that you've acquired. You've understood the main victory conditions in Steel Division, and how to use economy and phases to your advantage. Be ready to ship for Normandy, sir. I will ship to Normandy. I'm on it. Eens kijken, hè. Debriefing. Een half uur, dat is toch wel, ja. Experience. Casualties, de helft. Ja, mijn skills in het spel zullen nog enorm moeten verbeteren, vrees ik. Daar is leren goed voor, hè. Oké, ik ga mijn graphics wel al wat hoger zetten, want ik heb inderdaad gemerkt dat ik wel... dat mijn kaart wel wat meer aan kan als dit. Shader quality, texture quality, dat is vooral... we zullen niet te zot doen, we zullen very high pakken. Antistrophic, dacht ik dat... Nou, ik weet niet dat dat is niet echt nodig, denk ik. Of anti-aliasing is eigenlijk niet echt nodig. Antistrophic weet ik niet, ik kan het op 2 laten staan. Ik kan dat zo opzoeken. Shadow texture quality, high. Anti-aliasing is niet nodig. Model is goed. Tessellation low. Ground quality very high. Toch een beetje schoon. Trees quality staat high. Grass. Ja, we willen gras. Terrain resolution very high. Water quality. Oh, we hebben niet veel water gezien. Imposter quality high. Dynamic light high. Dat is wel gevaarlijk. Lights geven met zoveel ambient occlusion. Ja, zullen we hem op low zetten? Global luminance. Ah, low. Local reflectation. Apply. We zullen deze al applyen en dan zullen we wel zien wat het geeft als we nog eens spelen. Ik ga even stoppen met de stream. Ik ga even een pauze nemen. Even rusten. Mijn rug laten rusten. Als je de stream interessant vond of leuk vond, volg ons zeker. We gaan nog meer streams doen van deze spelletjes. Dus van Steel Division Normandy 44. Van Overwatch gaan we ook nog streamen. Van welke games gaan we nog streams doen? Van alles. Ik kan er nu niet direct op komen, maar dus voornamelijk Steel Division gaan we spelen en Overwatch. Dat zijn de voornaamste games die we gaan doen. Als je het tof vond, follow ons zeker en vast. Heb je tips, laat ons dat zeker weten. Je kan ons in toog houden op Twitter, onder de naam van Tokkebe. En ook op Facebook, ook onder Tokkebe, maar dan is het Tokkebe Stream. Alvast bedankt voor het kijken en tot volgende keer, zou ik zeggen. Doei!